Jelle, jelle, ik hoop we gaan goed samen met jullie. Ik vaar me dus ik pisag. Oeh, kijk hoe loer even jullie. Ah, dit heb ik je zoutjes in. Ik ga nou lekker eieren inzetten nou. Nee, waai, loer nou lekker van mij. Ik ga hem gewoon een beetje draaien en zwaaien. Kijk dan. Jelle, ik ga nou inzetten. Onions en green pepper. Ik heb nog ook in de ijskast. Ik heb die last van vlees goed te zien, man. Ik is nog moe gaan. Een beetje vlees en goed. Dat is weer later zo waar is. Dan gaan we ons inzetten. Een beetje curry mix. Nee, ik maak nu mijn eigen goed curry mix. Zo, lipotje. Ik heb die pepperie. Dat gaat aan met paprika. Als we het kan uitkrijgen. Ja, zij. Jalla. Nieuwe. Jendang. Die dan gaat nou lekker afgaan. Sylvia, als het klaar is. Hier zo, mijn viskop. Ik ga gezellig ook gaan wijs. Lekker met broodje, moet ik nu in kan zetten. Ya, ya kan mana sih kan menit itu lah bau. Ah, bakal. Kita niet differs. Differs. Het gamin om mensen te bijten. Oeh, je dan gamin. Mensen te bijten. Niet kijk, dat is lelijk katana. Ik kan een paar mensen met katana. Ik ga ons die vlug. Ja, jalla. Ik ga naar mijn vastkop verder eten. Jalla. Lieve jalla niet, ik ga nou eten. Lekker eten, nee.